Hallo allemaal, ik sta op het Abdijplein in Middelburg en vandaag is er hier zo een seminar over jeugdparticipatie. Maar wat is jeugdparticipatie nou eigenlijk en hoe belangrijk vinden wij dat? Heel deze dag gaat erover en Kikker TV is erbij. Please discuss, enjoy, and I hope you will have a very fine day. Nou, jongerenparticipatie is eigenlijk een heel breed begrip en ik denk dat je het op heel veel verschillende manieren kan invullen. Zelf vind ik jongerenparticipatie dat jongeren een stem hebben en dat je met jongeren praat in plaats van dat je over ze praat. Because I'm a relatively new member. I've been working in the parliament before, but I think you've been working on youth policies and youth issues much longer than I have been. It always works if you participate, you stand on that side. So now every single case needs a very different approach. So stand on this side. Hey, people go all the way there. There is no, as we say in Dutch, unity sausage. It's always. Jongeren laten meedenken, meedoen en meebeslissen over allemaal dingen die hen aangaan. Jeugdparticipatie klinkt heel makkelijk, hè? Jongeren laten meedoen, maar het is ontzettend moeilijk. Want hoe doe je het? Jongeren zijn lastig te bereiken, jongeren willen vaak niet meedoen. En beleidsmakers hebben vaak helemaal geen zin om echt naar jongeren te luisteren. Dus vandaag gaan we vooral kijken hoe je dat nou aan kan pakken. Het is een onderwerp waar ik al 6 jaar aan werk. En dit is eigenlijk vandaag een soort uitwisseling van elkaar, netwerken en kennisdeling. En niet alleen met onze Zeeuwse collega's, maar ook met internationale collega's. We hebben mensen uit Polen, Engeland, Bulgarije, Italië. We hadden zelfs het jongste Europarlementlid. Zij komt uit Bulgarije, Eva Panova, en zij was er ook vanmorgen. Deze dag heeft eigenlijk 3 doelen. Eén is theorie, leren waarom jongerenparticipatie belangrijk is en hoe je het kan doen. Ten tweede internationaal uitwisselen. Er zijn mensen uit verschillende landen. Goh, hoe gaat het nou bij jou en kunnen van elkaar leren. En het derde is met z'n allen samenwerken om te kijken of we nieuwe dingen kunnen bedenken. Jongerenparticipatie is dus wel degelijk heel erg belangrijk. Jongeren hebben ook een mening en jongeren leven ook in onze maatschappij. Zij hebben dus ook wat te zeggen. Dit was Kikker TV, tot de volgende keer.